Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In Otrabanda en omgeving is zondagochtend in alle vroegte de elektriciteit uitgevallen. Het was het gevolg van een probleem met een kabel van Aqualectra. Het calamiteitenteam van het Sint-Elisabeth Hospitaal stelde gisteren dat ondanks de stroomstoring de zorg en medische behandeling van de patiënten niet in gevaar is geweest. Volgens Sandra Kova van het calamiteitenteam is alles verlopen zoals gepland en zijn alle vitale afdelingen direct overgeschakeld op noodvoorzieningen. Bij de minder vitale afdelingen was er minder elektriciteit voorradig, waardoor er bijvoorbeeld even geen airco was. Nergens heeft dat echter tot risico's geleid, aldus Kova. De kustwacht heeft dit weekend een search- en rescue actie bij San Juan uitgevoerd. Een lokaal vaartuig met 6 personen aan boord meldde aan de kustwacht dat hun bootje aan het zinken was en dat ze urgent hulp nodig hadden. Zowel de kustwacht als Citro gingen erop af. Daar aangekomen bleek dat de personen allemaal veilig naar de kant waren gezwommen. Ze waren gedwongen het vaartuig te verlaten omdat deze snel zonk. Alle personen zijn bij Santa Cruz afgezet en aan de politie overgedragen. Bij nader onderzoek heeft men de boot niet meer kunnen traceren. Deze was helemaal afgezonken. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin heeft bevestigd dat hij op 10, 11 en 12 juni aanwezig zal zijn bij de handeling van zijn zaak op Curaçao. Jamaluddin zit momenteel op Bonaire gevangenen en heeft angst om naar Curaçao te komen omdat hij zegt dat er dan een heel mediacircus zal gaan ontstaan. Rechter van Lieshout heeft hem afgelopen vrijdag echter op het hart gedrukt dat hij aanwezig moet zijn bij zijn zaak. Daarop zei Jamaluddin: ik kom bij jullie, ik kom bij jullie. De behandeling van zijn zaken vindt plaats op 10, 11 en 12 juni van dit jaar. Rechter Martinez heeft afgelopen vrijdag besloten zelf de barakken te gaan bezoeken. Dat deze na afloop van een zaak waarbij een groep advocaten de vrijlating had gevraagd van 33 ongedocumenteerde Venezolanen. Zij mogen niet uitgezet worden, maar de omstandigheden in de barakken zijn volgens de advocaten niet adequaat en daarom moeten ze onmiddellijk vrij worden gelaten. Volgens de advocaten van de regering is er echter geen probleem en kunnen ze gewoon in de barakken blijven omdat ze daar alle basisbehoeften krijgen. De rechter besloot zelf een kijkje te gaan nemen en doet deze week later uitspraak. Vandaag vindt op Sint Maarten het Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekkingen plaats. Dat is een jaarlijkse ontmoeting van de minister-presidenten van Curaçao, Aruba en Sint Maarten met minister Stef Blok van Buitenlandse Zaken. Er zal in ieder geval gesproken worden over de crisis in Venezuela en de gevolgen daarvan voor Curaçao, Aruba en ook Sint Maarten. Blok bezoekt later ook nog Aruba en Curaçao. Morgen geeft hij met minister-president Ruggenaat een persconferentie. Koningsdag werd uitgebreid gevierd op Curaçao. Zaterdag 27 april werd stilgestaan bij het feit dat de koning 50 jaar is geworden. En dat gebeurde op verschillende plekken op Curaçao. Vooral in de binnenstad, bij Punda en op Pieter Maai waren er veel mensen aanwezig. Je zag veel oranje op straat en veel vrolijkheid, zoals deze beelden wel laten zien. Er zijn weer een paar nieuwe grote namen toegevoegd aan het lijstje van het Curaçao North Sea Jazz Festival. Met onder meer Pitbull en Mariah Carey. Andere namen Maxwell en Kenny G. Die zullen komen samen met David Sanborn en Aloe Black. Andere namen die al bekend waren: Maroon 5, Ozuna, Gladys Knight en Third World. En daarmee krijgt het Curaçao North Sea Jazz Festival steeds meer vorm. Er zullen nog grote namen bekend worden gemaakt, aldus de organisatie. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.